Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joert mij optredens van een bijzondere groep. Hoes van de Skriers, dat is ook mijn spoken word erbij. Maar we doen er nog meer. We hadden Gigantics en we hadden Timo de Jong. En we beginnen met Shamrock Street in Ierland. Uit Ierland, Shamrock Street. Hij is dus dit weekend in het Bolwerk op een speciaal Iers festival, zit ik er voor maar even bij. Ze kist nog krekt heen trouwens, dus bij deze. Mooi om straks nog meer Ieren hier rond te treffen. Maar we beginnen eerst even naar Maaike Boonstra en dit is Timo de Jong. Maaike, hoe is het trouwens? Ja, goed. Ja, er bent met Timo mee, want de speelst op zijn plaat, begreep ik? Ja, klopt. Op de bugel. Op de bugel? Ja. En dat is een trompet bij. Ja, klopt. Ja. Ik sta niet goed. Ja, daar ben ik helemaal voor. Goed, Timo. Hoe lang spelen we al met Maaike? Nou, live is dit nu de derde keer, denk ik. Okay. Toch? Tweede keer. Bevrijdingsfestival en de Dawdle release. Dus dan is dit al de derde keer. Hoe is het? Ja, wel goed. Ja, gaat lekker. Ik kreeg een mooi cadeautje van die. Ja. Ja, ik weet dat ik hem horen, maar. Ja, ik neem hem wel Ja. Vinyl, fantastisch. Ja, eindelijk. Ik ben er heel blij mee. Ook fijn dat ik nu mijn eigen muziek kan luisteren. Want ik heb het altijd op cd uitgebracht, maar ik heb niet per se een cd-speler thuis. En die cassettes dan? Die kan ik wel afspelen. Oké. Ja, maar dat doe ik gewoon niet. Nee. Bang dat het bandje vast erin. Bang dat het bandje vastloopt. Ja, oh ja. Ja, precies. Hoe lang woon je nu in Leeuwarden? Te lang. Nee, plaat, vinyl. ja, Leuk. Ja, heel tof. Ik ben er heel blij mee. De release hiervan is 8 juni. Op een bowlingbaan in Meppel. Ik kom uit Meppel. Niet veel mensen weten dat. Maar, en ik dacht, nou, we doen even weer wat unieks in plaats van een poppodium. Ja. Dus het wordt een bowlingbaan. Ik sta letterlijk op de bowlingbaan op te treden met band. Okay. Maaike doet geloof ik ook mee. Ja.
Ja, best al vregen? Ja. En is het dan de bugel of de trompet mee? Beide. Beide. Ja, nou, ze neemt beide mee. Ja, gelukkig. Ja, Ja. Ik denk even communicatie. Ja, nee, is heel goed. Ja. Fijn dat we dit alvast even nu kunnen regelen. Oké, Ja. album Heart at Rest. Ja. Wat staat erop? 11 liedjes. Allemaal of bijna allemaal in een soort van bandformatie ingespeeld. Mooie muziek. Een paar liedjes die mensen al kennen van eerdere opnames, maar dan dus met band en nieuwe arrangementen eromheen. Amatory Dormitory is de single, zeg maar, die we uitbrengen op de dag dat de plaat ook uitkomt. Die gaan we zo meteen dus ook spelen. Ja, dus allemaal hopelijk hele mooie Americana crooning muziek. En leuk dat je het op vinyl uitgebracht hast. Dat is toch stiekem een droom, denk ik, of niet? Ja, CD is cool. Maar het is toch maar zo'n dingetje uiteindelijk, weet je wel. En vinyl, ja, het heeft net wat meer magie voor mij dan een CD. Het is net... En alleen een streamer, dat is de keel, hè? Ja, dan is het niet echt... Het streamen is leuk en het is heel praktisch, maar het is niet echt een product wat je dan uitbrengt. En dit wel. 8 juni, de nieuwe plaat van Timo de Jong. Je weet het, we hebben zwak voor deze meneer. Maak het mooi vestjes. Stuur ik nog met Maaike hier in de studio. 8 juni, nogmaals, de presentatie van deze prachtige vernieuwende plaat. Heart at Rest. En ik is nou noem het van spelen. Live in Noorderwien. Oh, my lovely, we sure are in the thick of it. Dug ourselves in way too deep. Half of me is half of you, and likewise mirror. Hurled awake from sheltered sleep. Now there's cracks and holes and crevices. All it needs is a slight nudge. The shine is gone and now it's showing all our blemishes. We've been dozing up too much in our amatory dormitory. When questions rise to be subdued with something lovable, build a fortress of denial. These silent sheets have gotten way and way too comfortable. It's been this way now for a while in our amatory dormitory. Where we don't listen, then we certainly won't see what is really going on. This cozy blanket has withdrawn. Now all our passion's gone. We always felt we were so strong. Secretly it's turned out wrong. In our bed of Babylon. In our amatory dormitory. Oh, my lovely, we sure are in the thick of it. Dug ourselves in way too deep. 8 juni, ja, dan komt hij uit dus. De nieuwe plaat van Timo de Jong. Geweldig om hem hier te zien. Bij Mike Bonstra zit ik hem er even bij. En als het geen zin hast om naar die bowlingbaan te gaan, dan mag je volgen even op internet zien. Er staan een heel soort fantastische live-opnames van hem solo. En ik hoop op een tijdje mij de band nog hier om te treffen. We gaan naar de vrienden uit Engeland om het correct te wijzen. Ze zijn hier in verband met een prachtig festival in het Bolwerk in Snits. Celtic Celebrations. En dit binnen de Gigantics. Welcome. Hi, welcome. Please pronounce the band. Who are you? Mark. I'm Keith. Keith. Sarah.
And don't forget Marty here. That's Martin. And Marty at the back, Okay. in the cage. Where are you from England? Mostly around the Gloucestershire region, you know, so fairly central. Yeah. And how long do you play with each other? Well, Marty and I have been playing for years and years and years, and the band's gone through a little lineup changes. I got a feeling we did a radio show with you many years ago, didn't we, with a different lineup. But Keith and Sarah have been with us since before COVID now, so we've got a nice tight little 4-piece unit now. Yeah. I noticed that you play some folk songs, but some blues. Yeah. Is that what you want, the mix of different kinds of music? Yeah, we enjoy it. We're all from slightly different backgrounds, so we enjoy bringing a little bit of what we do in other bands into the Gigantics, and the audience likes the variety as well. And we swap vocals. The music changes a little bit, but it all, you know, we try and keep it all relevant and it all sort of fits together. But yeah, and we enjoy playing a mix of stuff as well. So. Nou, ze spelen dus in Snits, hier in het Balwerk om correct te wezen. Fantastisch om ze even te gast te gaan. Ze gaan aan noemers voor u spelen. Sarah, I read something about that you like to play the ukulele. I do. And in fact, that's all I play. Yeah. Oh, serious? Yeah. Is this a kind of ukulele? Yeah, this is a bass ukulele. Okay. She's called Bertha. And I have about 90 other ukuleles. Oh, serious? Yeah. And then with the band, I always bring about 5 different ukuleles. Baritone ukuleles, soprano ukuleles, concert ukuleles. And did you ever play another instrument, or was it always the ukulele? No, always it was. Actually, I started on guitar, but my hands weren't very strong, and I struggled with guitar. And then about 15 years ago, my husband bought me a ukulele, and suddenly my hands were strong enough. And then I left my job, and I started up a new business, and everything is about ukulele now, and I teach hundreds of children every week. Does they sound every ukulele on its own, or not? Very much? Very different sound. I have one that's made of metal called Elvis, and he's a resonator made in Newcastle in England. I have one that is a very beautiful one made by Pete Howlett, handmade, beautiful carved wood, brand new. It's beautiful. Very good. Ukulele bass. I didn't know that it was. About your studio, records, singles, what are the plans? We're currently recording a new album now. It's taken a little time with COVID and everything, you know, but when you're always doing new material as well, sometimes you record almost to get your album, and then you've got 3 or 4 new songs and you think, oh, we've got to get those on the album. So it's a bit like painting a painting. It's up to us to decide when it's done, when it's ready, and then we'll put, you know, our favourite tracks out on the new album, hopefully later this year. Come back then, okay? Yes, we will. Maar goed, ze spelen eerst nog live hier in deze studio. Mooi dat ze er binnen. De Gigantics. This summer I went swimming, this summer I might have drowned. But I held my breath and I kicked my feet and I moved my arms around. Yeah, move my arms around. This summer I swam in the ocean and I swam in a swimming pool. Salted my wounds and turned my eyes. I'm a self-destructive fool. Yes, self-destructive fool. This summer I swam in a public place and a reservoir to boot. At the latter I was informal, at the former I wore my suit. I wore my swimming suit. This summer I did backstroke in the nude and that's not all. I did a breaststroke and the butterfly and the old Australian crawl. Yeah, the old Australian crawl. Summer I did swan dives and jackknives for you all. And once when you weren't looking, I did a cannonball. I did a cannonball. This summer I went swimming. This summer I might have drowned. But I held my breath and I kicked my feet and I moved my arms around. Yeah, I moved my arms around.
around. Let me tell to you a tale out in the west, how a young Bisley boy was exchanged for a princess. Elizabeth was her name. How suddenly she died, the little daughter of a king. Well, the truth they had to hide. She died at Dover Court, this they dared not confess. So they sought a second child to wear her golden dress, with no girl the right age, and King Henry on his way. They chose a red-haired lad, a Bisley boy saved the day. On that fateful day, a cunning plan they did employ. Good Queen Bess of England could have been a Bisley boy. They fold the ailing king within the dim-lit hall. They learned to be a princess, they answered England's call. 40 years a queen, well, how powerfully they reigned. But in the heart of a king, did the secret still remain? On that fateful day, a cunning plan they did employ. Good Queen Bess of England could have been a Bisley boy. On that fateful day, a cunning plan they did employ. Good Queen Bess of England could have been a Bisley boy. Now you may wonder, could this tale be true? Throughout that long reign, well, surely someone knew. But they were the virgin queen, Gloriana never wed. Or did they take this secret with them right to their dying bed? On that fateful day, a cunning plan they did employ. Good Queen Bess of England could have been a Bisley boy. They decreed that no postmortem could they hold. All through the years the truth could not be told. But at Overcourt a tomb was found, concealed, and a Tudor girl in a rich dress was revealed. And so Good Queen Bess of England could have been a Bisley boy. All the way from England, om het zo maar eens uit te drukken. De Gigantics. Te gek dat ze hier even wien. Gaat alles te krijgen met een festival, dus in Snits. Het hangt even vanaf wanneer eerst dit programma sjost. Maar zij staan in ieder geval op Celtic Celebrations. En meer van dit soort muziek in ieder geval. We gaan praten met Jannie Elzega. En Jannie Elzega had ongeveer 2-3 jaar geleden het initiatief genomen om een mooi nieuw magazine op te richten. Dat weer een groot succes. Had ze er een tijdje maar wachten, maar nu dacht ze bij zichzelf, dat verdient uiteindelijk wel een terugstart. Nou, reden genomen Jannie is even nu te noemen. Want het gaat om eigenlijk jong talent, jonge mensen te enthousiasmeren. Nou ja, voor wat in ieder geval. Het meisje even nu te lezen met Jannie. Leuk dat je er bent. Eerst maar even hoe het magazine. Wat is het eigenlijk voor magazine? Want het heet Roads, hè? Het heet Roads. Roads is een magazine. In principe voor jonge makkers, door jonge makkers. En het is richt op, dus jongeren. Tussen de 15 en 22 jaar zetten we op in. Maar als doel om ze een podium te jan. Een platform waar ze hun stem kunnen litereren. Omdat wij merken dat het voor mensen van mijn leeftijd, ik ben dan 18, heel lastig is om bij radioprogramma's of bij grote tijdschriften
om daar hun verhaal te doen. En wij denken dat jongeren zo belangrijk binnen. En ik hun eigen ideeën na. En dat gewoon maar te kunnen delen. Ja. Dan had je toen bakkers, wat moest je dan denken? Ja, dan neemt het al een beetje. Gaat het dan om muziek en bijvoorbeeld poëzie? Of is het nog volle breder? Ja, wij zijn net alleen nog op screwers richten. Wij hadden nou bijvoorbeeld voor 4 mei een special. Die special, daar publiceren we zowel kunst als muziek als een interview. Maar er zitten ik gedichten in van boskrowers. En natuurlijk moeten de stukjes bij het kunstskrum worden. Dus we nodigen je eigenlijk gewoon makkers uit. Die wat kennen laten zien. Is het puur internet of is het oldschool nog gewoon op papier? De ouderwetse manier. Het is natuurlijk altijd vet om het oldschool te doen. Het is begonnen op internet. Dus waar ik een website. Op die website publiceren we al onze specials. Dus de 4 mei specials zoals Terfine. Maar natuurlijk, ja, als lietsvanke dacht ik al, ik mat in die boekwinkels. Nou, ik kan me iets bij voorstellen. Ja. Hoe zwaar gek ervoor ik in die boekwinkels kom. En nou, het was zo'n succes dat we opeens contacten kregen met boekwinkels, met kranten, met uitgeverijen. En nou ja, ik ben heel trots om te zeggen dat de tweede officiële uitgave ik op papier komt. En in boekwinkels terugkomt. Dat is wel hartstikke mooi inderdaad. Ja. Deze klein nog, daar is er eigenlijk 2 hier flink best mee begonnen. Het wie een groot succes. Kun je dat succes verklaren? Waarom of waar sloeg het vooral om? Nou, ik begon alleenig. En het was voor mij heel lastig om jongeren te vinden die woon scrollen. Of mensen die überhaupt loden in het idee van een tijdschrift. Maar toen had ik toch genoeg mensen gevonden die zijn, nou, let maar zien dan, domme. En dan zit het succes hem natuurlijk wel een beetje in de cijfers. Want cijfers is er meer dan dat ik nou ken. Als ik nooit zien deze is, nou, shot, wie een groot succes. Hier als de tijdschrift, zei doe ik, nou, prima, let me maar zien. Dus het is de 15.000 keer belezen, online. Ja, en daar ben ik heel trots op. Dus ja... Alles in het Nederlands neem ik aan. Want Nederland is eigenlijk de markt, zeg maar, en de doelgroep. Uw team komt uit heel Nederland. Dus ik ben je dan in Friesland. Maar ik heb een hoofdredacteur. Die zit dan in Middelburg, in Zeeland. We hebben iemand die doet de social media. Die komt uit Eindhoven. We hebben mensen uit Amsterdam. We hebben mensen Oeralwij. En de scrowers komen dus ik vanuit het hele land. Want uw team neemt natuurlijk heel veel mensen mee die zeggen, oh, wat doet dan? En mij dat dan niks in, kijk daar aan mij dan. Dus we hebben nu een open call. Voor scrowers is het hele loon om dan te laten zien, dit is wat wij meidje. Of kunstenaars, dit is wat wij schilderen, wat wij tekenen. En dan kennen ze mij eens een coachingstraject in. En dan kennen wij ze, dit vinden we vet of doe maar je nog opletten. Zodat ze een soort opstapje krijgen naar een literaire wereld. Ja, maar dus echt talentbegeleiding dus? Ja, echt talentbegeleiding, jazeker. Ja. Wanneer maar de volgende editie uitkomen? Nou, we zijn natuurlijk hut bezig en we hebben al die specials ertussen. Dus dat kost dan nog wel wat tijd. We zetten nou in, achter de schermen zetten we nou in op eind augustus, begin september. Omdat op zo'n 20 september de allereerste versie uitkomt. Dus we vinden het zo vet om dan de tweede versie weer om in september uit te brengen. Ja. En alles is al klaar daarvoor? Ik bedoel inhoudelijk? Of kan je mensen nog bijdragers insturen? Nee, mensen kunnen zeker nog bijdragers insturen. Tot eind juni is de open call open. Wat hoop je dat het wordt? Want dit is een beetje een herstart. Nou, dat doet vast net weer voor 1 of 2 afleverings. Dus ik kan me voorstellen dat je denkt, nou jou kijk vol gas en ik wou ook wat rond met het magazine. Wat is die droom? Wat wordt eigenlijk? Ik zis altijd, en dat zit ik nou even een beetje tussen haakjes. Doe maar even heel rustig, ja. Ik zis altijd hoe 4 ben wij het grootste jongerenplatform van Nederland. En dan... nou ja, ben ik gewoon de manier hoe jongeren expressie kennen Jan. En hoe jongeren wudden kennen Jan aan wat ze graag in de wereld willen vertellen. En is dit denk ik een beetje het antwoord op wat er de laatste jaren wel groeid is bij een pro de jongeren. Er zit op Instagram, er zit op TikTok, er zit op YouTube, misschien op welke social media plak dan ook. Maar iedereen zit wel in zijn eigen bubbeltje om te hingen. Hè? En dit is natuurlijk wel, denk ik, een mogelijkheid om eens een keer oer de morgen te zien, of net? Om mensen bij elkaar te brengen. Ja, natuurlijk. Er zijn heel veel gedachten om in die hollen, in mijn hollen. Ja. En voor de ene is dat makkelijker om op het papier te zetten en voor de oren wat moeilijker. En daarom zetten we dan in op wel een begeleidingsprogramma.
En verder, ik weet net zo goed met wat die vragen weer. Nou, ik merk pro de jeugd is mij heel pro de creatieve dingen bezig. Maar zit vaak in hun eigen wereldje. Ja. En zo'n magazine dus dit kan iemand wel weer bij oren brengen. En daarom willen we het dus ook graag op papier. Want vind het toch belangrijk dat jongeren wil blowen scrollen en blowen lezen. Want ja, natuurlijk, het zit zoveel op social media en zoveel op Instagram, op TikTok. En ik zou het heel fijn vinden om dan te laten zien. Maar ik maak iets traditioneels, zoals een magazine. Kerst toe literaren was het worst en kerst toe schoon worden. We hebben het meeste mensen. Even online toch? Is er een internetadres? www.rootsmagazine.nl. Ja, en Roots is R-O-A-T-S. Ja, zeker. ja. Nee, dan betekent Roots. Nee, het is Roots. Het is Roots. Hoe is dat die naam kwam eigenlijk? Nou, het komt dus wel van het Engelse woord roots. Ah, kijk. Wat dus jattels betekent. Ja. Ja, omdat wij wel vinden dat we dan aan het begin staan van de groei van jonge makkers. En daar heel graag in willen helpen. Dus het is een beetje symbolisch. En de A hak erin die omdat het 2 jaar geleden eigenlijk begonnen is als project vanuit de Anne Frank Stichting. En toen dacht ik, nou dan moet hij maar een A in om het dan een beetje origineel te maken. Nou, het valt wel op en het bloed zeker heen. Alleen maar het wel even weten. Dus je denkt je het even om. R-O-A-T-S. Jannie, leuk dat je er in ieder geval een troststart bij maakt en succes. Fijn dat ik je mocht wezen. En jou die vooral op. Best jong en hoeft ik net voor het geniaal te wijzen. Maar tekst, ik zou wel eens mooi vinden om een tekst te schrijven of muziek of een oorpodium te zieken. Zie je dan in ieder geval Jannie en haar magazine even op. Wij gaan terug bij de vreun uit Ierland, om het zo maar eens even te drukken. Zij binnen van de Shamrock Street. Roche de Bahar Walya, oh, Roche de Bahar Walya, een ischen hokken tauri. Oh, Roche de Bahar Walya, oh, Roche de Bahar Walya, oh, Roche de Bahar Walya, een ischen hokken tauri. Roche de Bahar Walya, oh, Roche de Bahar Walya, oh, Roche
Ja, dit zijn de heren van de Shamrock Street. Geweldige band uit Ierland wij. Veteraan, zo mag ik ze ook wel nemen. En echte pubmuzikant, ik dat er vooruit maar even bij zitten. Hij is dit weekend in Friesland. Even onafhankelijk van wanneer is dit programma juist. Maar zaterdag is er een fantastisch festival in het Bolwerk. En daar weet Dave alles weer van. Dave is een geëmigreerde Brit, maar die werkt al heel lang hier in Friesland. En organiseert altijd geweldige concerten hier. Celtic Celebration, wat is het eigenlijk voor festival? Nou, Celtic Celebration is een festival voor de gezelligheid. En leuke dingen doen met elkaar en mooie muziek. En we hebben 3 bands bij elkaar. We hebben 1, nou, dat is een prachtig mooie combinatie van een stel uit Franeker en een stel uit Ierland. En de instrumenten zijn echt heel bijzonder. De man die speelt gitaar en zingt. En zijn vriendin speelt trompet. En dat is heel bijzonder in de Iersmuziek. En dat is een Julian Pipes, de Ierse doedelzak erbij. En er is een violist erbij. En de combinatie is perfect. Wat is dit voor band? Dit zijn echte pubjongens, hè? Dit is jongens die spelen bijna elke avond in een andere pub. Soms zijn ze in Newcastle, soms zijn ze in Schotland, in Edinburgh. Ze vliegen overal naartoe, gewoon om te spelen. En dat is hun leven. Daar leven ze van. Shamrock Street. Well, which city is the Shamrock Street? Shamrock Street is based close to Newcastle upon Tyne. Not far from Newcastle upon Tyne. But all around that locality. Around there. And you're from Ireland, England, Scotland, Wales? Yes, we're from all over the place. I have ancestors in Ireland, and he has ancestors in Ireland, and he has ancestors all over the place, and yeah. So we're a mix. We're a mix. And you always play for fun, I think, isn't it? Yeah, absolutely, yeah. Because did you record CDs or something like that? Yeah, we did do a studio CD some years ago. So we did that, and we did plan another one, but we haven't got around to doing it yet, being we're so busy with live work, you see. And you do a lot of tours outside of England and Ireland, Holland and Belgium and other countries? Yes, we do. We come across here and we go over to Ireland. There's various, music festivals in Ireland right way through the summer. And we get over there to do a little bit of that here and there. And give a bit of music from Geordieland. Newcastle upon Tyne is called Geordieland, you see. Thank you very much, guys. Goed, dit weer een alle gasten uit dat prachtige land wij Engeland en Ierland. Ach ja, het is al hier even mooi. We beginnen weer om in Friesland. En we komen uit bij poëzie, spoken word, maar ook muziek. Bij creatievelingen, bij kunsters. En die hebben mij elkaar een mooie groep opgericht. Dat heet Hoes van de Skries, featuring Pauper. Snap je hem het nog? Nee, maar je bent ze. Maaien 2023. Soedan, Jemen, Syrië, Oekraïne. Dit is het gedicht van een soldaat. Voen in een vjochtgroep. Kameraad. Zwalkjend oer het verlitten slagveld. Binnen wie de skiemen, dat men 4 van de gremietigers oer berjochtet. Wis, wie de leeflijke engel van tjenst. Winkend in haar liefdracht van licht. Dat wie us in een klaaiing van het juster hissen moesten. Want het best zoe voren worden. Efter het masker van goede bedoelingen wij. Onwitend oer de faasje van de street. Joegen wie in stee van vrede het best te fretten. Misschien honger naar de ondergang. En zeker, Klieber, ik dicht je dat de hemel een deelt plak is.
En het paradies hek. Maar de hel is persoonlijk. Een grieënmank van oantinkens. Onmannelijkens, grutskens, wille, lok, zonde en deer. Op de kruispunten onderwijs naar het front. Dat klieber brengt mij naar het vreugdevuur. Om te spuien in de sintels. En om te roepen dat de mensje goddelijk is. En het vuur us licht en warmte jouwt. Om een wijze te vinden de ingewanden te kalmeren. Jim, ben een mal met mij. Helden zocht men ommers graag. Maar, ga nou naar huis. De eter, mijn vlechtigens, is mijn iersenis. Elke winter groeien wij door het duister. Om na een lange periode beloond te worden door warme zonnestralen, het geluid van vogels. Net als bloemen die eerst hun weg banen door de grond, kunnen we dan gaan bloeien. Dan kunnen we ons holle weer opheven. In kwarten zal ik afstuderen, naar je fjouwer hier. Zelf wie ik dat nooit tocht, ik waard binnen in de winter en heide om fundering in het moeras, op zoek naar je zinnen. Er wie een tijd dat ik in Fries meer praatte, ik woed er niet mij te krijgen ha. Troch trauma's die verwoven leken, mij de Frieske taal. Ik wou niet zo zijn en zette me af door de taal amper te spreken. Ik schreef om bezig te blijven, dagboeken vooral om orde te scheppen in de gebeurtenissen. Om langzaam controle te krijgen over mijn verleden. Maar niet in het Fries, totdat ik het wel deed. Ik kwam in contact met Poetry Circle en sa ik weer mij het Fries. Vertaal je favoriete gedicht en sa zette ik voor het eerst iets oer. Maar dit keer weer het iets wat ik cool vond. En het beklemmende van het Fries voelt sa wat waai. Het voelde als een protest tegen mijn eigen jeugd. Vaak voelde het Nederlands nog wel dichterbij. Dat was een taal waarin ik het liefste schreef. Ik kon mijn ei kwijt in de poëzie en hing mijn vuile was buiten over seks, trauma's en alles wat er in mij omging. Het was een bevrijding. Daarna begon ik op school. Lang had ik gedacht dat school of iets bereiken niet voor mij zou zijn weggelegd. Ik bleef klein. Maar op squallen moest ik in het licht staan, mezelf zien litten. De oergang wie voor mij soms verwarrend, van licht naar zuster, naar licht. Maar toen COVID kwam, leerde ik pas echt goed in het licht te leven. Troch de rest van het niet hoeven, wende ik om in nijbemasterde positie. Ik werk om Fries werk, mijn oren dichters en het waard mijn Fries, mijn klanken. We dienen de dingen op uw manier, uw tempo en de simmer wie warm en ik roen nou op het paad dat ik zelf kozen niet. Het maakte me sterk. Ik leerde mezelf lief te hebben. Te ontvangen van oren wat ik net kreeg hier als ben en dat te accepteren. Te accepteren dat er nou zinnen is. Die skinden voor mij. En die zinnen wie er al, maar ik hier mijn winterjas nog gewoon. Ik dacht dat het nog koud was. Maar de vogels fluiten speciaal voor mij. En ik viel de zinnen, elke dag, een beetje meer.
11 uur 's avonds, de stad een ebbenhouten meer, waar koude stroomt door fluoriserende aderen. De feestmensen samenstromen met ogen op steeltjes en laserstralen kanalen graven in het donker. De nacht is alleen in dit uitgeput vlees, met in zijn hoofd de echo van zijn eigen voetstap. De klinkers die schreeuwen in de lege steeg. Er is een waas getrokken over de autoruit. De straat bezaaid met diamanten, waartussen grauw een hoopje mens. De verpakking is gescheurd en iets van de inhoud, bloed, botten, stront, sijpelt op het asfalt. Van achter de hemel zaaien schimmige goden storm over het land. Zie neer op de versleten deken waaronder de kudde dommelt, even onrustig beweegt, om dan in een droomloze slaap te vallen. Driehoog achter een horizon van hoogbouw flitst een aansteker in de stilte, terwijl tram 14 voorbij zoeft. Dan, alsof het heeft gewacht op een teken, valt de regen in. En hij ontwaakt met de percussie van regen op het dak van een leeg huis. Heimelijk vertrokken vlak voor de morgen, liet ze alles achter. Alleen zijn oogkleppen nam ze mee. Zo ziet hij eindelijk zijn universum, de verte van de sterren en alle duisternis daartussen. De dag breekt hem met inktzwarte humor. Ijskoud cynisme smelt in de waterige zon. Hij speurt het verleden af. Misschien blinkt er goud ergens tussen alle gemorste seconden, verspilde minuten en over de balk gesmeten uren die het leven heen. Op straat kammen middelbare bomen licht over hun kale plekken, krijsend van het lachen vallende meeuwen in het lege blauw. Een figurant in de uitpottende dag is hij, een silhouet omhuld door toneelrook. Ongezien verdwijnend in de coulissen. Steeds opnieuw wis ik mezelf uit. Alles dat ik heb gemaakt is verdwenen. En als een koppig kind ren ik naar de vloedlijn om juist daar mijn zandkasteel te bouwen. De herinnering aan de zee die alles glad strijkt neem ik mee in een plastic emmertje. Blauw, met gele schildpadden erop. Ik wil onzichtbaar zijn. Dierbaar en vloeibaar. Dan polyguese, vervlechtigend in het lucht. Mijn adem zal een regenbogen vormen, zonder begin of eind. En de mensen zullen zeggen, tjoh. En de hemel zal van goud zijn aan het einde van de dag. Een man en een vrouw zullen omhoog kijken. Ze zucht het en hier slecht een arm om me heen. En de wind blaast door de mar en bezwagert dit piekenveld. In vugelskaat vlucht del krabbelt, echoot het iepenwetter. Nu is stil, al wat worden kan. Als ik wakker word,
Wanneer de regen stopt en de wind gaat liggen. Als ik wakker word, wanneer de Rijn stopt en de wien lezen gaat. Als het ijs smelt, de wolken verwaaien en de hemel blauw wordt. Als het ijs raant, de wolken verwaaien en de hemel blauw wordt. Wanneer de zon doorbreekt, de mist verdwijnt, de knoppen openspringen, het gras weer groen wordt. Wanneer de zinnen terugbrengt en de diezen verdwijnt, de knoppen uitkomen, het gas weer groen wordt. Als de duisternis oplost, mijn ogen zich openen, het licht erin valt. Als het zuster oplost, mijn eigen haar iepenje, het licht erin valt. Als de deur open gaat, de muziek begint, het hart opleeft en de geest vrij ademt. Als de deur open gaat en de muziek begint, het hart opleeft, de geest vrij ademt. Wanneer de hitte zindert, het land gebakken wordt, de mensen stilzitten en zich koelte toewuiven. Wanneer de hitte trillet, het loon bakt wordt, de mensen stilzitten en haar kwolte tavioen. Als de stormen beginnen, de bladeren verkleuren, maar naar de bomen kaal. Als de stormen beginnen, de bladen verkleuren, waaruit de bjemmen keel worden. Als de sneeuw valt, het donker wordt, de kaars brandt en de sterren stralen. Als de sneeuw valt, het tjuster wordt, de kaars brandt en de sterren strielen. Dan ben jij altijd dicht bij mij. Dan bestow altijd dicht bij mij. Ta een besluit. Als toe een vrouw of een man zien zoest, die in de drokte op straten rent. En zien haar zelfs of zien hem zelfs praat, draaf dan net de orenkant uit. Maar draaf naar harta of draaf naar hemta. Want zij is een dichteresse. En hij is een dichter. En niene hoegst toe bang voor te wezen van die dichteresse of van die dichter. Dan de wierheid. Dit wie een noordenwind. I got money in my pocket. You can keep my watch and chain. Watch and chain. I got money in my pocket. You can keep my watch and chain. Watch and chain. Why you talk about the airplane? Your love is running down the drain. Well, I got whiskey in the jar, babe. I don't need no walking cane. Walking cane. Well, I got whiskey in the jar, babe. I don't need no walking cane. Well, I don't know where I'm going, but I'm leaving just the same. Well, I don't need no one to tell me what life's about.
truth's got to come out. It's got to come out. I got money in my pocket. You can keep that watch and chain. Watch and chain. I got money in my pocket. You can keep that watch and chain. Watch and chain. Your good times are about to end. Your love is running down the drain. I don't need that watch and chain. Watch and chain. I don't need that watch and chain. Watch and chain. I don't need no watch and chain. Watch and chain. Laid upon Bridgetown in the county town one morning last July. From a Burren Green came a sweet Colleen, and she smiled as she passed me by. She looked so sweet from her two bare feet to the sheen of her nut brown hair. Such a coaxing elf, sure I shook myself, see I was really there. From Bantry Bay up to Derry Quay, from Galway to Dublin town. No maid I've seen like the sweet Colleen that I met in the county down. From Bantry Bay up to Derry Quay, from Galway to Dublin town. No maid I've seen like the sweet Colleen that I met in the county down. As she onward sped, sure I shook my head and I looked with a feeling rare. And as such said I to a passerby, who's the maid with the nut brown hair? Well, he smiled at me and he said to me, "Darling, that's Rosie McCann from the banks of the Bann, she's the star of the county down." From Bantry Bay up to Derry Quay, from Galway to Dublin town. No maid I've seen like the sweet Colleen that I met in the county down. At the Harvest Fair, she'll be surely there in her dress and me Sunday clothes. Maybe shoe shone hat cocked right from a smile from the nut brown rose. No pipe I'll smoke, no horse I'll yoke, till me plough is a rust-coloured brown. Pumpkin silent, the star of the county down. From Bantry Bay to Derry Quay, from Galway to Dublin town. The maid I've seen like the sweet Colleen that I met in the county down.